Geert, de beide Frieske betellen voetbalclubs, die kwamen dit oude weekend net in actie. Lekker rustig. Ja, maar je kunt nou net echt zeggen dat er niks gebeurd is. De wereld op een kop, of net dan? Ja, toch? Voetbal, je ziet net als de wereld op een kop. Zo is het. We moeten trouwens onkundig. Waar zit er aan tafel? Ja, de man die dus alles vertellen kan over deze bijzondere omstandigheden bij Sportclub Heerenveen. En ook kondigde morgen. De erevoorzitter van SC Heerenveen, Riemer van der Velde. Nou, wij dachten. Nou, wij dachten. En naast hem? Nou ja, u is eigen anker, hè? Dat mooi dat weer, hè? Oh, nee, dat mooi dat weer. Dat mooi dat weer. Trouwens, de grote vraag die het wel op tafel lijkt. Ja. Waar moet Van Persie nou aan zijn opvolgen? Ja, zo daarvoor hebben we nog Riemer vregen. On tafel. SC Heerenveen had het de laatste overwedstrijd van zonder trainer Robin van Persie. En de ziektocht naar zijn opvolger is in volle gang. En Cambuur komt June in actie tegen de angstgegner, Jong Ajax. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de sportcast van Omroep Friesland. En hier aan tafel Geert van Tuin, Roelof de Vries en de erevoorzitter van SC Heerenveen, Riemer van der Velde. Welkom heren. Nou ja, liet ik maar de door in hoes vallen van der Velde. Kunnen we zeggen dat Van Persie Heerenveen mooi te pakken had? Nee. Nee? Ja of nee weer, toch? Nee, dat komt nog. Dat is pas letter. Nee, oké. Dat is pas Maar die wel een gesloten vraag, dus correct antwoord. Ik vind dat hij... en ik ja. Want het weer de keus natuurlijk aan de leiding van Heerenveen. En als de leiding van als daar een vraag komt... en je bent daarin de man of het bestuur die bepalen... dan kun je nee zeggen. En als je nee zegt, dan is het oer. Ja, maar dit wie had jou nog vastzitten wie hier in jouw tijd nooit gebeurd. Nou, ik weet de omstandigheden net in zijn totaliteit. Maar als nou, we staan op dit moment op een gedeelde Europese positie. Dus we kunnen nog voor Europees voetbal gaan. Dat levert vele miljoenen op. En Van Persie had beloofd dat hij dat was zo. Als Van Persie dat dan weer maken hier, dan is dit een slechte deal. Want ik kan je wel denken, ik kreeg je hebt een gerucht van €1 miljoen of €1 miljoen voor een trainer. Als dat weer is, lijkt dat een heel aardig bedrag. Maar als je degraderen in plaats van dat je na competitie haalt, dan is het financieel gezien een hele slechte deal. Ja, laten we eerst even zien naar de reactie van Robin van Persie. Want van de middag wie de passenconferentie bij Feyenoord. Voor het eerst dus nou Robin van Persie in het tenue van Feyenoord. Ja, transfers die zijn qua timing eigenlijk nooit goed. Er is altijd wel één van de partijen niet helemaal tevreden. Als je het bekijkt vanuit SC Heerenveen, een oogpunt, dan kan ik me goed voorstellen dat het moment niet ideaal is. Als je het bekijkt vanuit mijn oogpunt richting de spelers, dan is dat eigenlijk hetzelfde. Als je het bekijkt vanuit het moment van Feyenoord en ook vanuit mijn oogpunt richting volgend seizoen en ook nog dit jaar, dan is het moment wel weer ideaal. Dus daar heb je het al. Je hebt al vanuit 3 verschillende hoeken kun je het bekijken. Ja, hij kan het mooi opzetten, Roelof. Ja, maar loyaliteit is ook een kwaliteit en hij denkt vooral aan hemzelf. Dit is puur egoïsme. Dit is egoïsme. Ja, dat is natuurlijk het enige label wat je hier opplakken kan. Hij denkt, ik kan haattrainer worden van mijn ideale club. Dus neem ik die stap. Ik denk, dat je de volledige context joggen waarin hij naar Heerenveen kwam is. Dus hij komt naar Heerenveen en hij zei op dat stuit, ik wil me ontwikkelen als trainer. Ik zag Heerenveen absoluut net als tussenstap. Hoe naïef dat misschien is om dat te denken of dat te leunen, dat weet ik al net. Maar dat is de context. En je hebt heel veel invloed bij de club. Je hebt al je videoscouts, je hebt assistenttrainers. Haast alle spelers die hebben, je. Zowel in de simmer als in de winterstop had hij enorm volle invloed daarop. En je zit dan na 23 wedstrijden, koekoek, ik smeer hem. Nou, dat vind ik vind het onfatsoenlijk. Onfatsoenlijk? Ja. Oké, Geert, wat vies je er eigenlijk van? Ja, ik ben het er wel mee eens. Maar ik ben echt net gekke Henkie. Ik weet ik wel, wat is het eufemisme voor dit soort dingen? Het is de voetballerij. Ja, die haak saffolieerd aan. Nou, Daar het is ben de ik echt voetballerij. heel moe van. Maar ik vind het gewoon helemaal waardeloos. Ja. Helemaal waardeloos. Ja, kom op zeg. Maar goed, het bedrag wat Heerenveen nou kregen het, 1,4 miljoen is het gerucht. Ja, maar als dat zo is, dan kan Ferry Sanos bij de showroom van Oud-Land van de Brug. Want dat is echt gewoon een prima deal, zo ik zeg. Maar jou bent het er dus net mee eens. Nou, zo, dat is één ding. De club kan nee zeggen.
Ja, maar ik onderbreek mag even. me niks uit. Die man had een ruilwedstrijd te gaan. Ja. En als wij nee zijn, hier naar weer de blauw. Ja. En toch dat er zijn best niet in hier. Nou, dan heeft al een ontevreden werknemer binnen de ploeg. Hij is een grote kerel, 40 jaar. En die had volgens zijn volle verstand voor 2 jaar een contract tekenen. Die komt bij de directeur en die zei... Ik heb een aanbieding van Feyenoord. Wat vind jij daarvan? En die zei, stop, doen we niet. Klaar, hoeven we niet langer over te discussiëren. Ja. Ophouden. Als je tevreden bent over die trainer. Ja, maar goed, als je net tevreden bent, dan mag je doen wat je nou die in had. Nou ja, en daar hebben we het toch al. Ja, maar goed, dan je vindt het onfatsoenlijk. Maar dat onfatsoenlijk, dat hier is voorkomen kan door keihard nee te zetten. Ja. Stappen. Jongens, wij komen via de eerst naar de stellingen en praten we dan verder. Ik zal lekker in. Nou, dat weet ik, Roelof. En dat vind ik, voor daar is het echt mooi. Maar de eerste stelling is voor daar, Roelof. Robin van Persie, die slag het bij Feyenoord. Nee. Nee. Oh. Nee, we samen het nou helemaal. Nee. Geen schijn van kans Geen meer, schijn man. van kans. Dat hebben we vergeten. Oké, de tweede is van Riemer. Daar komt hij en die sluit mooi aan. Heerenveen hier van Persie ons zijn contract horen matten. Ja. Ja. Geert, Heerenveen moet er alles ontwan om Sipke Hulshof als nieuwe trainer binnen te heljen. Kansloze missie, dus ik zeg maar nee. Nee. Roelof, er is net één servies met het voortgaan van Robin van Persie als Andries Noppert. Nou, weer wel een paar meer, denk ik. Hè? Peer meer. Jawel. Maar Lieke Bliet als Andries Noppert? Nou, gradaties, Andries Noppert, die rint al 2 dagen de Polonaise, heb ik het idee. Nou, zit maar ja dan je. Ja, oké, ja. Geert, Remco Balk, Seel Cambuur in de Simmer verlitten. Ja, denk ik wel. Maar dan levert hij de meest nog procenten op na deze verlenging. Ja, en de laatste is van Riemer. Ik ben 15 jaar te gauw ophouden als vastzitter bij Heerenveen. Oh, die hebben er wel eens vaker in. Hoor. Ja, nou dan stel je me een keer verrassen. Ja. Ja, het zou vaak nee zijn. Nog eens een keer ja. Ja, wat gek dat wij dat 15 jaar in al wisten. Maar Ja, maar dit hier, wat Jo Ceze, Heerenveen hier van Persie ons in contract horen matten. Jo Ceze ja. Jo vinden eigenlijk €1 miljoen vergoeding te min. Dit hier dus in jouw tijd net gebeurd. Maar dan, het gaat erom, Ferry de Haan, je hebt altijd de indruk dat er wel tevreden weer met het presteren van onze trainer, van Persie. Als je daar tevreden op bent, dan is er no way, dan zit ik blijven, klaar. Als je net helemaal tevreden bent, en daar kan ik me ook iets bij voorstellen, dan kan ik me voorstellen dat je zegt, eigenlijk ben ik wel blij dat we nog even, hoe volgend jaar, hij zal een royaal contract hebben, dus hoe volgend jaar hoeven we hem net te betalen. En we zijn van hem mouw. Maar dan zou ik nou zeggen van, als je het dan accepteert, dan kan ik het me voorstellen dat je accepteert. Maar dan moet je in en out kennen. je Maar spreekt normaal wel even de gesproken, koopman natuurlijk. hier ik het net in. Ja, nou ja, ik snap het. Ik snap Riemers je redenatie wel. Maar ik ben dan een beetje van het ouderwetse. Jongen, je hebt een afspraak net. Je hebt een contract tekenen met je volle verstaan. Feyenoord. En dat zei ik toch, Geert. Ja. Ik zei, ik geef man contract houden. Ja, dat is weer. Ja. Maar wist wat ik net begreep? Want dat is er zit een enorme lading opportunisme achter dit hele circus. Want aan het begin van het seizoen, toen we Van Persie nog net kleren om Feyenoord over te nemen, dat kon dan net. Nee, dat moest nee. Sterker nog, hij wie in chance bij Feyenoord. Hij hier jong. Dat kon net met de eerste. Nee, kon er net. En we zijn nog in 4 maanden verder. Ja, 8 maanden verder. En ze jouw €1 miljoen voor hem. Nee, Ja, dat is toch een bizarre situatie, jongens. Maar dat is de Wat een voetballerij. kapitaalsvernieting is er. Maar dat zal ik wel weer. Er zal wel weer een PST die dat doet de boeze herrie. Maar. Oh nee. Ja, maar we hebben bij grote clubs hebben ik wel vaker van dit soort situaties, jongen, dat er mensen komen waarvan je denkt, wat matten die daar? Dat hebben we bij Ajax, jongen. En eigenlijk getuigt het beleid van Feyenoord ook niet. Dat je daar ben ik trots op wat ze daar doen. Nee. Ik had het idee, nemen ze samen weer iemand uit Amerika en die komt in, die moet het wel regelen. Het ben ik bijna altijd vreemde snoes aan die ergens bij een club komen. Het kloezen doorst wel op, ja. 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 Maar kun je wel begrip opbrengen voor het feit dat Van Persie zei van jongens, mijn jeugdleefde komt voorbij. Ik wil heel graag naar Feyenoord. Kun je daar wel begrip voor opbrengen? Maar ja, liefde is iets, dat is ongrijpbaar. Hè? Ja, Dat weet je net. dat heb je soms. Dat heb je soms. Als hij hier grote liefde komt, ja, dat komt in andere situaties ook wel eens voor. Wat maak je ermee? Nee joh, kom op. Als hij dat vindt en hij stelt die vraag en dus het is niet van toepassing, dan weer het oorwest, klaar. Johin gewoon zei, nee, sorry Robin, Ja, maar gewoon behoor je een contract. Maar nou gaan we even in op de situatie. Er is een meneer Noppert.
Fort is net tevreden. Harman Couperus die zit in onderwijs thuis. Daar rent een spits rond die denkt, hey, krijg jij even de hek, ik doe mijn best niet Nicolescu. meer. Olsen die is alweer Weggepest. in Zweden is hij weer. En de Brouwde die denkt, ik die kleine van, ben ik nog minder als Hal. En zo ben er altijd dingen. Maar die speel je altijd. En dus ook bij Van Persie. Maar misschien weer bij Van Persie wel heel extra. Omdat het een beginnende trainer is. Het is een trainer met ongelooflijk veel ideeën. Soms vreemde. Maar hij had wel enorme ideeën. Soms vernieuwende. En je kunt er wel een heel beetje vergelijken met de Cruijff van vroeger. Cruijff is zo'n vreemde man. Die liet mensen op de middenstip staan. Ja. En die al die van die vreemde dingen waarvan de geoefende orde zei dat het eigenlijk wat een vreemde snuiter weer. Dat weet ik, maar het weer wel Cruijff. Dus het werd ik van hem geaccepteerd. Dit is Van Persie. Hij kwam bij u en iedereen weer enthousiast. Er kwamen duizenden mensen meer die kochten een seizoenkaart. Ja, maar dat is de grappigste man op het trainingsveld. Jereveen is die behoorlijk in Ja. de publiciteit. Met Tanko en Robin dat van is echt Persie. nog een aspect natuurlijk. Dus hij had mooi zien, want hij wie aanstekelijk positief en fleurig, zal ik maar zeggen, toen hij kwam. En daar ben mensen op onslaan, er zijn supporters op onslaan, die hebben kaarten kocht, et cetera, et cetera. En echt zien die mensen zeiden niks mee te maken. Nee. Maar dan is het zagrijn toch extra krut. En net alleen nog maar omdat hij dan een meestal meeneemt en invloed had binnen de club. En dat je hem dat jou hem eigenlijk een beetje het heft in handen en dan gaat hij niet weer vot. Ja, dat vind ik wel vrij waardeloos. Ja, dat is het onfatsoenlijk, waardeloos. Maar goed, Ferry de Haan, steeds maar nevens Geert de vlees geworden gelijkmatigheid. Ja. Die zei het van, dit komt een beetje ongelegen. Ja. Maar laten we goed, Beetje slechte timing. beetje slechte timing. Hè, van, hij beheert het wat. Laten we even jaren naar Ferry de Haan. We zijn een traject aangegaan met elkaar en wat met ups en downs ging, maar dat wisten we ook van tevoren en dat wist Robin ook. Ja, en dat wil je wel verder vervolgen met elkaar. Ja, en als dat doorbroken wordt, ja, dan word ik daar niet gelukkig van. Ben je dan niet teleurgesteld in Robin van Persie? Nou, kijk, als er iets op iemands pad komt wat een ambitie en misschien ook wel een droom is, dan kan ik dat best goed begrijpen. Alleen, we hebben altijd wel vanaf dat moment geroepen, de timing is voor ons natuurlijk wel heel erg ongelukkig. En daar zit de teleurstelling en niet dat hij zijn ambitie achterna wil gaan. Ja, de timing is een beetje ongelukkig. Ja, dat is natuurlijk echt weer het understatement van het hier. Het eufemisme van ja weer. Ja, Ja, natuurlijk. en precies. helemaal de vinger achter ik. Of ze nou misschien ik wil oplucht binnen of blied binnen. Dat krijg ik er bij Ferry de Haan. Of ik hem nou aan de telefoon heb of even off the record nog maar praat. Ik krijg daar de vinger net achter of ze misschien ik wel een beetje gelukkig binnen. Maar Of wat denk je? echt teleurstelt. Nou ja, ik denk dat hij wel echt oefallen is. Maar het nijs dat Roene Tientje Ferry of Van Persie bij hem kwam. Maar het nijs dat Feyenoord hem hebben. En dat hij per direct voort. Ik lul wel oprecht dat hij daar trouw vallen weer. Maar ik weet net, en dat waar ik denk ja of nee op te zitten, of hij misschien ik wel een soort van opluchten is dat hij van het dossier van Persie A is. Ja, maar Riemer, is er nou sprake van een crisissituatie bij Jereveen? Nou, we zitten er tussenin. Hè? Het probleem is die ranglijst. We hebben een zitten te zien. 12 wedstrijden verliezen. En die ondersten die pakken weer punten. Ja. En dan zien we heel hoors op dit moment. Dan hebben we nog het idee dat we Europees meidwaan kennen. Maar het ken ik veertje na een verhoorje. En dan komen de witte boesdoekjes. Maar voor waar eigenlijk? Want dan ben je geen trainers meer. Nee, maar dat is wel een leiding van de club. En die kan zich dit dan aantrekken. Ja. Maar er is wel degelijk sprake van een crisis dus. Als je puurtjes joggen, omdat alles nog zo dicht bij elkaar zit. Maar hoe los je dit dan zo gauw als mogelijk weer op? Ja, maar dat is een ingewikkelde vraag. Is crisis. Is toch het vertrek van Persie de crisis daar? Of weer die crisis zoals ik kwam? Hier normaal gesproken van Persie, als er straks maai is... en we hier met kunst en vliegwerk weer op 14 de plak eindigen, ik zeg maar wat... hier we dan dat contract van Persie uitdient, van onze kant. Wie Heerenveen dan... met alles wat er gebeurt weer en alle andere spelers die boos vertrokken zijn, hier dan op dat moment een analyse aanjongen dat we terug moesten met Van Persie. Dat bloot nog maar de vraag. Ja, maar is er nou op dit stuit, never show, sprake van een crisis? Nou, er is een probleem. Dat is duidelijk. Het probleem is op zichzelf dat Van Persie voortjeert. Daar zet ik een klein vraagtekentje achter. Maar de invulling van de nieuwe situatie, dat is een moeilijke. Ja. En ja, wie wil je daarvoor hebben? Nou ja, jongens, we zitten hier met treien zaakkundigen, of jouw zaakkundigen op Nou ja, tafel. Riemer stelt de vraag. Ik hier eigenlijk een antwoord verwachten. Ja, maar ik hier lang verwachten dat mij dat vrij stond. Nou, dat bij deze dan. Er zijn een heleboel mogelijkheden. En ik weet niet dat ze al hier willen. Nee. Dus ik Waar staat bij jou op in? Ja, je mag je naam nemen. ik zou Den Haag ophellen.
Ten Hag. Ja. Maar je denkt dat die jas uit. Dat hangt er vanaf soms Wim Vreger, dat weet je net. Als je Ten Hag zegt, help mij even. Dat is een keer gebeurd bij Sparta. Dan weer advocaat, Rijkaard, de Mos. Niemand weer te groot om in te stappen. Advocaat bij Feyenoord, bij Van Bronckhorst. Maar een heleboel van... Je zou ook Van Bronckhorst niet meer kennen. Want dat is langzamerhand een geoefende trainer. Ja. Die hier en daar in het buitenland... Ik al mijn vreemde snuiters omgang. Ja. Dus ik denk dat je daar wat mee kennen. Maar zeggen we dan vanaf het naar een tussenpauze of echt gewoon Erik ten Hag voor een lange termijn? Een tussenpauze. Tussenpauze. Ja, ik heb nu hals over de kop een toekomstbeeld schetsen voor. Want wat er is er aan de hand bij de club? Wij hebben moeite om bij Europees te voetballen. En dat winnen we wend. En dat doen we niet meer. En waarom doen we dat niet meer? En we winnen, ik weet dat er regelmatig goeie uit de jeugd terug kwam. En waarom komen die niet meer terug? Wat is de oorzaak? Analyse maak je van je scouting. Wat is daar aan de hand? Nou, en dan moet je mij wel een conclusie in. Er is vorig jaar een goede beslissing, denk ik, nam in de jeugdopleiding. Daar hadden we een kerel in die Boorten in mijn ogen, Boorten Talsma, die in mijn ogen wel weet hoe de hazen rennen. Nou, maar Boorten, hoe ver is die betrokken bij de totale situatie van je club? Hadden we bij de scouting iemand zitten die mij praten kennen? Nou, daar gaat het om. Kun je daar een antwoord op, Jan? Dat laatste? Ik denk dat het beter kan. Ja, maar goed, maar Ten Hag. Ten Hag, Dat is een naam. Dat is een naam. Roelof, heeft ook een naam? Stijn Schaars. Stijn Schaars. Even out of the blue. Ja? Stijn Schaars. Stijn Schaars is assistent bij PSV onder leiding van Peter Bos. Ja, als speler voor Heerenveen. En dat vond ik in die... Zo, hij had het vaak nog net in de... hij is nou 3 jaar, denk ik, tijdens seizoen bezig als assistent van Peter Bos. Dus hij had dan net zoveel ervaring als haartrainer. Maar ik Nou, 0 Maar ervaring als dat was haartrainer. het eigenlijk hetzelfde als Mooi van Persie. Ja, het Die was had wat hel is meer. niet binnen. Ik weet, je hebt wel eens wat discussie met Roelof. Maar hij vreegt er toch echt omdat we onaardige dingen kunnen zetten. Hoe kun je nou... Ja. Hoeveel domme dingen kun je zeggen in een woord? Ik heb de bakkerbeus in het warm wel vregen. Maar wij gaan zo vaak mooi man, maar het valt u volle minder op. Ik ben blij dat er even bij Het zit. valt net iets meer op. Oké, dan een oornamen dan. Nee, dat is dan de beurt. Oké, Nee, dat is clear. Ja, nee, is klik. Nee. Nou, wat Geert? hij wel weg? Ja, nou ja, ik tocht, ik pik het hebben. Ik tocht ook aan Giovanni van Bronckhorst. Van Bronkhorst. Ja. Ja. Ja, ik toch zelf, mijn ideale keuze, maar die het al nee zijn, dat is Alex Pastoor. Alex Pastoor kent de club. Hij had bij Heerenveen voetballen, weet er alles van. Hij is opgeleid bij Heerenveen. Ja. Hij had de opleiding van Gert-Jan van Bekering. Ja. En toen in Ja. Is dat een pro, een pre? Ja, toch? Gert-Jan hij heeft zoveel ervaring dat we in Pre, daar had hij een heleboel beleerd. Ja, en wie het ik net zei, Riemer, dat in de tijd dat Alex Pastoor nog voetbalde, dat ze hem toen al de trainer in, Nou, intern. dat je papa weer toen de baas. En papa die accepteerde net dat hij daar als de baas rondrand. dat weer net zo. Nee. Maar goed, Alex Pastoor, vind je dat een verstandig... Ja, maar hij doet het niet. Hij had al nee zijn. Nee, hij had al Hij is nee nou zijn. Dat is- assistent van Patrick Kluivert bij Indonesië. Maar er zijn 3 mensen waarvan we weten, laten we daar aan de maar beginnen, dat Heerenveen in elk geval al informeerd had bij deze 3 trainers, als ze het zelf zittend joggen. Ja, of nee. Eigenlijk voor jou al mijn pastoor erbij. Maar die streven terug. Die oren draaien, laten we daar aan even hoe filosoferen binnen Ole Tobiassen, Robin Veldman. En wie die laatste nou? Rick Kruis. Rick Kruis, ja, nou bij FC Volendam, de trainer. Ja. Zit er in tussen waarvan je zegt, nou, daar word ik wel warm van? Of heel koud? Nou, in tijd van Noord, dan mag je wat schillen met de billen. Maar Ik ben geen hoofdlenders. ik ben nog geen hoofdtrainers. Nee. Dus ik zou daar liever iets zwaardere gewicht in zetten. Maar Ole Tobias heeft natuurlijk wel, die kent de club ook. Maar ja, dan geven we weer... Hij krijgt hyper onvallend voetbal hoor, met Robin van Persie. En dan Ja, dat je net elke wedstrijd zag. Nee, dat klopt, dat klopt. Af en toe Helemaal hadden we niet. dat gewoon. Ja, af en toe. Duidelijk af en toe. Maar dan geven we mij van Ole Tobias. Dan geven we weer waarom naar 4-3-2. Dat zit erin. De kans is aanwezig. Op dat moment vond Ole dat een realistisch gebeuren. En ik vind dat hij het uitstekend in had. Maar als dat nou aanstelt, dan wist net of hij dat wel doet. Want hij had horen poppetjes waar hij mee werken moet. Maar nou even, dat zei Ten Hag, en dat is natuurlijk, dat is wel een naam. Denk je dat dat een reële optie is? Ik weet het net. Ik denk dat het belangrijk is aan bellen en wat lees je hem uit. Want hij wil eerst bij u met de wedstrijd in Twente. Ja. En het is een
uitermate aardige vent. En we hadden vroeger alles vregen om naar Heerenveen te komen. Dus in die tijd, dat vlak voordat hij naar Bayern München ging, toen was hij de tweede trainer. Dus ik ken Ten Hag heel goed. Ja. Maar wat zou je nou doen om hem binnen te halen? Wat moet je gewoon de telefoon pakken? Ja, gewoon telefoon pakken en zeggen, help mij even. Over wedstrijden. 11 wedstrijden. Je moet me uit de nood helpen. En dan kijken we verder. Hebben wij even de tijd om in te vullen. Je moet ons even helpen. Maar volgens Ja, mij is... en er ben er nog een paar. Van Bommel. Zou ik een optie wijzen? Van Bommel is iemand die duidelijk neerzet. En ik denk Van Bommel wel iemand is die wel even in dit soort situaties... Die had ik een aardige ervaring op die. Ja, dat snap ik wel. Maar van overwedstrijden, het afbreekrisico is natuurlijk wel enorm. Nee, maar dat is voor 11 wedstrijden dikke advocaat, Rijkaard, De Mos, ben al je met Sparta degradeerd en niemand praat er meer over. Oh. Nou, Dus dat valt wel wat mooi. Nee, maar als Heerenveen nou degradeert... Ja, nou, we volgende keer, misschien als Cambuur net te gek door. Een derby. Een derby. Oké. Van der Molen is het trouwens voor het eerst, na een paar vrije dagen, is er weer traind. Ja. Toch de Heerenveen-selectie. Dat bar de onder leiding van de nieuwe interim-trainer Henk Brugge. Wat vinden de spelers eigenlijk van het plotselinge opstappen van Van Persie? Dover Jister? Ja, ik heb wel wat contact met gewoon spelers van Moon ik, maar Jedder, ik kan wel een beetje dat is wel een beetje gemengd. Hè. Er zijn wel echt wel spelers die vinden het wel een beetje een soort van verdrietig. Die hebben echt wel jongen dat het een man is die binnenkwam maar elan, maar idee, maar visie. Keulert, denk ik. Ja, Keulert is er inderdaad wel iets van. Die van de Kamer. Ik nog Die had een basisplak. Dus dat is ook echt verdrietig wezen. in degene en daar was toen ta die best wel blied is. Die reed de Polonaise. Opgelucht zei je, Andries op het. Een grut woord. Maar ja, hij shot natuurlijk nou wel weer kansen. Even jaren naar Andries Noppert. In het begin van het seizoen heb ik meerdere keren bepaalde dingen aanjong. Ik naar de buitenwereld daar. Wat absoluut net verkeerd bedoeld weer. Alleen misschien af en toe zo oppikt is. Dus ja, als dat van die komt besjost, dan moet je wel eerlijk zijn. En moet je wel zeggen dat het misschien voor jezelf ook gewoon een beetje een perspectief. Dus van die kant is het zeker mooi, ja. Ik zie ze heel licht wel in de steek. Ja, maar ja, dat is altijd iemand die het skip verlits is, maar ja, dan kan je het altijd droppen. Wie is het van de andere kant, je had het misschien ook wel energie, ja, wie is wat ze. Ja. Jouw energie? Mij zeker. Ja. Want waarom? Nou ja, het biedt natuurlijk weer naar je koersen en een bepaald perspectief. En je kan jezelf weer op naar laten zien. En ik snap echt wel dat je het rustig wil horen. Dus ik vat ik net als zo alles in één keer om begint te gooien. Omdat ik denk dat het allerbelangrijkste is wat het beste voor de club is. En voor de supporters en voor het team zelf uiteraard. Maar ja, voor mezelf verhoort het natuurlijk wel wat. Ja, de verhoort het zeker wat van Andries Noppert. Die keept zeker tegen AZ. Ja, denk je dat? Nou ja, je weet het nooit. Nou ja, het verhaal in de later kranten klopt over de stemming die wegstaat op het begin van het seizoen. Dat het 14-1 weer. Er stemmen 4 voor Noppert en eentje voor Mickey van der Haat in die ene weer Robin van Persie. Dat zo'n jas is ze. Nou, binnen de meeste van die stemmen inmiddels gewoon voort. Maar toch, dat zo'n jas is dat Noppert aan. Die mensen minder mee, joh. Ja, Henk Brugge is er nog. Henk Brugge is er nog. Ja, Henk En de Brugge. coach van de coaches. En de coach van waarom bleef een coach van de coaches on als er geen coaches meer binnen? Ja, ik heb wel begrepen dat Nico Romein, daar gaat het om, die is binnen de kamer tegelijk met Robin van Persie. Daarvoor wie er ik al in dat die ik een soort van coach van de coaches. Hè. Die ziet er ik al, misschien naam mee kwijt. Dus die functie wie er meer of meer al. Dus dat is net zo raar. Maar dat hij wel meer of meer binnenkwam is via Van Persie. En ik kijk wel eens van gewoon dat hij nogal close wie maar Van Persie. Dat hij er soms wel eens een beetje slijmerig richting Van Persie omging. Dat het net al te kritisch wie. Heerlijke wereld in dit, hè? En nou jij dan, boem, Van Persie weg en Nico Romein mag niet mee. Nee, wat fijn hoor. Die zei van ja, Een beetje wij pijnlijk. hoeven geen coach van de coaches. Ik verlang zo terug naar de tijd dat het nog al jaar normaal weer was. Dat Vroeger was alles beter. Riemer van der Velde, Frits Koolbach eruit flikkert. En daar letter mooi met boordjes zitten visken. Jongen, dat hartstikke fijn, man. Dat weer. Maar ik Ik heb wist nog een trouwens vraag. wat de Nou, slechtst presterende trainer ooit is van Heerenveen qua puntenaantal. Zo zou ik best zomaar kennen, jong. Dat is Korbach. En wist wie er op één hij slechtst presterende is qua punten? Nou, Robin van Persie. Robin van Persie. Oh. Maar goed, hoe zorgen we nou waarom van de velden? Maar die ik voor Korbach verdediger gegeven, Ja, snap die dat met een elftal wat voor het eerst in de eredivisie Ja, speelt. dat is een groot verschil. Met alle dat is jongens zeker. uit de eerste divisie. En die dat in de eerste helft van de competitie hellen eruit 18 wedstrijden, 4 punten.
En nu de tweede helft haalde uit 22 punten. En als we dat 2 keer dingen hier, dan hier we Europees voetbal gaan met dat elftal. Ja. Dus de tweede helft van de competitie deed hij fantastisch. Maar hoe zorgen we nou waarom op 8 maanden Robin van Persie bij SC Heerenveen? Nou, ik vond Verloren tijd. Nou, dat weet ik niet. Ik vond het wel een hele interessante man, trainer, om te volgen. Want er gebeurde eigenlijk altijd wel wat. Weet je ongelooflijk hoe verwonderd kon. Ik heb me eerst enorm positief verwonderd door dat wat hij losmaakte. Maar zijn onwijzigheid, maar zijn presence, maar zijn hoe hij hem presenteerde, hoe hij de dingen oppakte. Die presence is mooi. Dat is heerlijk. Ja, ik begin ook al een beetje te praten zoals Van Persie. Ja, mooi. Zo nou dan Engels. Ja, dat vond ik geweldig. Ja. Dan dat gegreen maar die keepers werd je werk van de stoel al donder van verbazing. Hoe krijg je dit nou in de kop? Quick Boys hebben we Quick Boys hebben we gewoon en al die. En ik weer, want ja, je door volle meer, maar ik weer toevallig als verslagjouwer bij Zwolle Heerenveen. En dan verbaas ik me toch weer in positieve zin over de enorme tijd die hij uitloekt om iedereen fatsoenlijk op een gewone manier te wutten staan. Op een noffelijke manier kan zeggen, oké, nou, dan Hij spreekt wie nog best. in every Dat vond ik inch heel opmerkelijk. Echt wie. uit. Ja. En voor u is het heel fijn werk. Wie fijn te werken. Maar dat bedoel, maar zo, dat Dus is in voor die u, zin, ja. dat Nou is voor u mooi wie om uit te werken. Ja. Dat is prima. Maar hoe short de club nou wel waarom? Maar Heerenveen, ja, blieft wezen dat Van Persie je trainer west het. Ja en nee, hè. Dat is een moeilijke. Je begint nou een beetje op Roelof te lieken. Nee, Ja maar en nee. Ik ben met Geertings, toen ik kwam, had hij zo op een positieve manier verrast. Ja, prachtig. Ik had toen wel eens erop aan binnen in de club van jongens, we beginnen met een nieuwkomer, een beginnende trainer, een trainersvak. Dat is toch een ervaringsvak. Nou, en dat had hij ook hier en daar bewezen. Maar had hij daar ook bewezen dat het enthousiasme wat eruit straalde, Ja. dat het publiek dat mooi vond en daar ik begrip voor. Hij had. maakte wat los, hè? En hij raapte dan ik een keer gauw naar Langweer. En hij kwam bij Fop en ik in Langweer. En we hadden een uitstekend gesprek met hem. We hopen dat hij hem ontslagen, want hij was enorm enthousiast. En stront eigenwies. Ja, maar dat wist Fop en ik wel eens. En, Dat is een goede eigenschap. Als we met hem praten, dan... Wij hier daar geen les van. We hebben één ding blauw steen. Toen zei er toen gaan we voort. En toen bij Annie daar. En toen zei Annie, doe ik nog eens wat aan de corners. En toen zei er van, daar kom ik binnenkort op terug. En toen had ik hem een paar keer een berichtje die van wanneer kunnen we zo die corners Ja, maar praten. die hopen we. De aanvallende en de verdedigende corner. Want sorry, ik heb geen trainersdiploma, maar als ik zo'n weekend train, dan ben ze al een stuk beter. Ja, dat is dus, dan ben ik toch eigen geweest. Want als de cornershots, de manier van verdedigen, ze joggen helemaal net naar de bal. Ze hingen wat in die man en bij de bal kan er niks schelen. Saunadekking. Nee, dat is geen zonedekking. Dat is mandekking. Ja, en mandekking zonder naar de bal te zien. En als je net wist waar de bal is, kun je hem ook net verdedigen. Ja. En dus zoals omkrekelijk, Ja. aanvallend ben we niet in beweging. Aanvallend is die geen goede bezetting voor de goal. Dat is beginnerswerk. Ja. Maar goed, misschien komt het nou, want ja, Robin van Persie is fort. En we hebben nou Henk Brugge, de tijdelijk opvolger. Dat is die enige coach die het oerbleun is, want de rest is alle jaar in Rotterdam nou. We hier Robin van Persie, de all-time topscorer van Oranje. De man van de WK-finale in 2010. We hebben nou Henk Brugge, voormalig onvierder van Flevo Boys. Maar de uitstraling van een laminaatlegger, vind ik. Ik vind dat in uitstraling het van niks. Maar wat kun je toch vertellen? Daar ben ik maar onaardig over Henk. Nou ja, wat weten we van Henk Brugge, jongens? Daar doe je toch net een stap hudden voor? Ik liet die graag bijpraten. Dat is heel goed. Nee, maar Henk is aanname als assistent-trainer. En had daar al een behoorlijke staat van dienst. Maar als zodanig werd hij niet beoordeeld. De eerste trainer werd beoordeeld in het resultaat. Die is hoofdverantwoordelijk. Ja, maar hij is vooral goed met jeugd, toch? Hij heeft bij de jeugd van Oranje zitten, bij de jeugd van Feyenoord, daar heeft er werken. Ja, ik heb wel begrepen dat hij wel een van de weinigen wie in de technische staf bij Van Persie, maar ik vorig jaar al bij Van Wonderen, die wil een chinwut hier. En ik denk dat dat wel een goede eigenschap is. Dat je altijd... Hij stemde voor Noppert, denk ik. Nou, dat weet ik net. Maar Nou, ja, dat dat denk ik ken wel. het oors trouwens. Maar, nee, maar dat hij wel kritisch wie en dat ik bleun op een correcte manier en daarin zijn eigen visie wel deelde. Dat hij wat dat betreft wel goed bekend zit. Dus dat is denk ik een voordeel. Goed, aan de andere kant, hij is een tussenpauze. Hij zult stieren met Joey van den Berg en op ik zijn naam ook iets. Stuart.
Ja, die namen ken ik. Die jongen, Nee, die komt die naam- ergens Jongen, die is nou voor het eerst. Maar goed, laten we eerst die naam op ziekje. Dat is een moeilijke naam, Roelof. Ja. Kunnen wij even jaren naar het eerste interview van die, Roelof. Ja. Maar de tussenpauze Henk Brugge. Nou, ik denk dat de club toe is aan stabiliteit. Dus een trainer die stabiliteit terug kan brengen binnen de club. Een trainer die ook bekend is met de club Heerenveen. Nou, in ieder geval een duidelijke speelwijze kan inbrengen hier in het Heerenveens om uiteindelijk de clubdoelen te gaan halen. En dat is binnen zoveel jaar weer Europees voetbal spelen. Dus ja, wel een ervaren trainer die uiteindelijk weer stabiliteit weet te brengen. Henk Brugge wil een ervaren trainer. Hij wil Gert-Jan Verbeek. Ja, maar is dat eigenlijk een optie? Ik heb nog bellen trouwens met Gert-Jan Verbeek. En Gert-Jan Verbeek die vertelde mij van... nou, het zou een verrassen als Heerenveen bij hem te loren komt. Ja, Gert-Jan die broeken ze Sint-Wurg alleen dan nog als ze nieuwe shirtjes aan. En die moet verkocht worden, dan hijsen ze de torso van Gert-Jan erin. Dan komt hij op de foto. En als er een voetbalwedstrijd is van vroeger, 30 jaar terug, oude sterren. Ja, dat zou ik dan- zeggen. dan 22 kom- maart, dan zit hij dus wel op de bank. Hij had al in de categorie van Foppen en ik. Dus hoort er niet meer bij. Nee, hoort er niet meer bij. Nee, maar dat is zou dat jammer. überhaupt een optie wezen in jouw optiek? Gert-Jan, waarom? Als tussenpauze? Ja, daar moet je mee praten. Wat willen we? Want er staat een elftal en de leiders van dat elftal, dus Ferry de Haan en de scouting en iedereen die dan, de raad van commissarissen die verstand van voetbal had, dat hoop ik, dat die mij ook wel eens zeggen, wat willen we nou met dit materiaal? Wat kennen we daar nog mee? Het systeem van voetbal, dat mag we ook wel eruit lezen. En als dan blijkt dat Gert-Jan daar de geschikte man voor is, dan zou ik Gert-Jan wel willen. Want Gert-Jan is duidelijk, rechtlijnig. Je kent er wel eens een verschil van mening mee hebben, maar het wordt het nooit langer dan die. Maar hij is spijkerhard in datgene wat hij vindt. Maar wat voor elftal zit er dan nou in jouw optiek? Is dit een elftal waar mooi je eventueel de play-offs Europees voetbal heli kennen? Ken dat met dit materiaal? Nou, dat wordt een hele moeilijke. Dus ik raap eens een keer, wel hard of wind, op een bromfiets. Ik net de TT van Assen. En dat is, ik vind dit materiaal, dat is toch een beetje hapsnap bij elkaar zocht. Dus ik vind niet een compleet geolied elftal. Nee. Nou ja, Roelof, die roept al een paar weken van dit Heerenveen is het allerslechtste Heerenveen van de laatste 30 jaar. Nou, als er iemand is die daar enig zicht op had, dan ben jou dat. Had Roelof een punt? Of moeten we dit ook weer scharen bij een ondoordachte, beetje domme opmerking? Roelof, dat is bij hoge uitzondering, vind ik dat er no woggelig had. Oh. Maar Roelof niet laatje, bij hege uitzondering. Bij hege uitzondering. Oh ja? Ik Ja? ben hoe is mijn hoogtepunt in mijn journalistieke carrière. Ja, dat is er maar weer. Maar ja, is dit echt het allerslechtste Heerenveen van de laatste 30 jaar? Nou, ja, ik zei ja. Ja. Dat durf ik wel aan, om dat jasje in te zetten. Ja. Nee, maar geen de selecties maar terug. Dat hadden wij ook die maar twaan trouwens. Ja, Zo zeker. Arjen en ik. En dan kom je dat. En het betekent net dat er alleen maar waardeloze spelers binnen. Wij vinden Linde, denk ik al jaren goed. Ik weet het van jou, welke je wel net goed vindt. Linde vind je wel goed. Trensko is oké. En Hopland had wel. Maar dan zou dus net, we hoeven net alle spelers bedeeld te en de geven. rest En vervolgens geeft alle spelers en de rest bedeeld. vindt er maar niks. Nou ja, clear. Maar niet krijgt hier we door Robin Veldman. Ja. Robin Veldman. Zit hij er eigenlijk voor Iepen, Robin Veldman? Nou, hij zit wel heel goed bij Club Next. Dat is eigenlijk een beetje jong Club Brugge. Die club heet dan Club Next. Die speelt in de KKD maar van België. Is in de 4 of 6e. Speelt hij wel goed. Hij zit er wel lekker. Hij had eerst bij de jeugd van Heerenveen heel lang zitten. Hij komt ook uit Emmeloord, leuk uit Dronten. Hij had heel lang in de jeugd zitten van Heerenveen. Want waar nog meer? De jeugd Ja, van Henk Brugge. Ja, en Hansma komt natuurlijk ook uit die regio. Dus een beetje dat hoekje. Ik weet van Robin Veldman dat hij begin dit seizoen ik benader is toch Hansma van Almere City. Dat hij netjes zijn. En ik weet dat hij oude Simmer en nou in de winter ik weer benader is toch Cambuur. Onlangs nog om de technische staf van Cambuur om daar bij het werkje te gaan. Als assistent? Ja, nou... Of als haartrainer? Ja, dat bleef een beetje vaag nog in die zin. Maar ik heb wel begrepen dat het bij Cambuur de bedoeling is dat Henk de Jong, en dat hebben we hier natuurlijk op tafel, ik al een beetje jadruk kunnen maken, dat hij een beetje wat meer een soort van Engelse manager-achtige rol krijgt. En een Engelse manager is, die liet het veel trainingen vaak horen oren. Want Henk de Jong net meer goed genoeg als coach. Het beleidsplan van hele Cambuur rare spreekt een Ja, vrij dat is duur. toch de conclusie, toch? Als je zegt van we willen als een soort van manager Henk de Boppen, Ja. maar we hebben hem net meer als haatcoach.
Maar ik zeg net dat hij dan geen haatcoach is. Ja. Het beleidsplan van Cambuur spreekt vrij hut uit dat de staf bestaat uit jonge en talentvolle trainers. Dat is het dus. En hier schreeuwen niet net voor niks iets in het beleidsplan. Dus ik had de indruk dat het wel die kant op gaat dat Roelof op duidt. Maar Veldman won net. Veldman won net. En Ja, ik dat weet even dat voor de duidelijkheid. Van der Rey. Dus ik Dennis van der Rey hangt boven de markt. Nou, Goed, dat hebben wij al een paar weken heb ik je dat Ja, zo. Maar nou wil je als Cambuur jonge en talentvolle trainers. Dat zit in het beleidsplan. Jawel, maar en die met het beleid van de club bepalen. Nee, maar daar horen ze Henk als een soort... Ja, maar mag ik niet veel, dat weet ik dan net precies. Ja, maar met alle respect, ik vind trainers uitermate belangrijk. Maar je kunt toch net bepalen leren dat de trainers het beleid van de club Nee, bepalen. dat bedoel ik net. Het beleidsplan... In het beleidsplan In het beleidsplan staat dat zij het liefst een technische stafsjongen, maar jonge, talentvolle trainers. Dat zit in het beleidsplan. Dat is leeftijdsdiscriminatie, Geert. Meneer Van der Velde, ik heb er dagelijks mee te maken. In dit bedrijf kan ik u vertellen. Dus Ja, maar deze jongens komen druk aan, hè? Ja, we komen erom. in het beleidsplan van Omroep Friesland zit ik dat we graag maar jonge collega's... We hebben een paar joggersvragen, want we hebben Jerlitten van we herkenbaar maken dat jouw delkomen zoen in de sportcast. En we hebben een heel soort joggersvragen binnenkwam. Even kwart terug in. Is Henk de Jong een optie van Heerenveen? Ja, Ja. Waar vind je de beste trainer die Heerenveen ooit hoorn had? Foppe de Haan. En waar de allerslechtste? Ja, die weet ik wel. Nee, nou, hoe heet die? Nee, oh ja, sorry. Ja, nee. Nee. Maar dat Dat is net chic om dat te roepen. nee, dat is niet chic. En er ben er een aantal die ben om verschillende redenen, maar het ben net zo volle. Ja, net heel slecht, maar een beetje minder. Ik heb altijd het geluk dat ik een jaar lang Foppe de Haan een contract verlengen kon. Ik ga dus, dat is mooi, hè? Dan komt er een nieuwe trainer bij de club en dan zeg je, je doet het zeker weer voor meerdere jaren. Ja, ik zeg, maar je weet net of die goed is, of die bij de club past. Dus waarom doe je hem nou direct wel voor meerdere jaren? Ik heb Foppe de Haan, wij als club, als bestuur met me kwam, hebben wij Foppe de Haan een keer verlengd. Iedere jaar weer niet. Dan praten we met de crisisdagen even hoe Ja, doen wat dat onbelangrijk win jou bevoorrecht. Maar dan zal de slechtste trainer die het ooit bij Heerenveen West had, zal net in jouw tiert West hebben. Jawel, nee, Soliet misschien? nee, Ik jou hem vastzet. nee, Vinij ik vond een aantal minder geslaagd. Hè? Maar als nog steeds, wie weer nog absoluut met stip de minste, zien je al wel wat. Maar net niet goed genoeg voor Heerenveen. Hebben we een aantal gewoon. Toch zoek ik wel heel graag in je naam nemen. Dan kijk ik wat opschroeven. Ik vond Streppel ook niet zo goed. Streppel. Maar dat Streppel. weer niet in mijn periode. Dus Nee, dat zet ik er even bij. Net in Riemers periode. En dan nog een naam erbij, dat weer Alderikering. Die bedoelde ik. Die vond Die bedoelde ik. Maar ik geloof dat wij het hier rond tafel 30 mandjes binnen. Maar is het dan Die al? bedoelde ik Ja. wel even. dat bewees net, dat is te verstaan vanaf natuurlijk. Nee, Absoluut. Absoluut. uitermate goede toevoeging dit laatste. Oké, nog even. Welke jonge talenten die het letter grutte spelers waren, is Heerenveen ooit misroen? Robben, Arjen Robben. ja, we wonnen als jongen, maar die blauw in het Grijnse heen, maar dat weer wel een groot talent. Hè? Ik dacht dat Kim Kjelstreum. Hij hem toch echt achterom West? Ja, Die letten in Frankrijk. ja, dat ben ik even kwijt. Maar Kjelstrom zit me wel in het geheugen, maar ik weet niet meer precies hoe. Monaco. volgens mij. En nog een vraag van, waar is jouw favoriete keeper? Noppert of Van der Hart? Noppert. Noppert. En de laatste, je hebt wel eens zijn dat binnen 0 en 4-4 Heerenveen degradeert. Denk je daar nog altijd zo over? Nou, wij doen al jaren mee, tot 3 of 4 wedstrijden voor het einde. Dan moeten we naar beneden zien. Dat is al jaren aan de gang. Dat kan je net ongestraft altijd volhouden. Dat rent een keer fout. Nou, en dan hoop ik dat we dat voorkomen. En dat voorkomen daarvan, dat had altijd iets met cent nu te staan en verstaan van voetbal in. En dan denk ik dat je zwaar maakt dat je operationeel weer gezond wordt. Dus net meer uit Jan dat je binnen krijgt. En dan hoef je net elke keer aan je spullen verkeepje. Dan maak je dat jildbroeken voor de huishouding. En dat mag net. Dat wie vroeger ik net bent. En dat mag nou ik net. Dus daar moet men voor vechten om operationeel gezond te worden. En dan hier dat laatste wat ik zei.
Als we dat net doen, dan kunnen we een keer degraderen. En als we operationeel gezond zijn, dan zullen we tot lengte de dagen in de Eredivisie Dan voetballen. komt het wel mooi uit dat je krijgt €1 miljoen krijgen van Robin van Ja, maar Persie. dat is een pourboire. Een pourboire? Dat is een fooitje. Een fooitje, een Ja. pourboire. Ja. Oeh, die schreeuw ik even op. Ja. Ja, Dat is iets voor het drinken. jou hier een 3 miljoen vregen. Waren, ja, nog hekken voor het drinken. Ja, Ja, oké. iets voor het drinken. Ja. Oh ja? Vliene Wieke, Die nee, jou 2 altijd, weken lien. ja, nee, doe maar. Ik een pourboire. Nee, maar Riemen had het nooit door drinken. Die had het nooit door een consumptie. Een consumptie, ja, precies. Vliene Wieke, nee, 2 weken lien zie je het Ferry de Haan hier. Hè. En hij zei dat de komst van een nieuwe spits absolute prioriteit had. Snap je dat? Is Nicolescu net goed genoeg? Nou, als net het aantal minuten zoals dat Nicolescu voetbal had en de doelpunten die hij daarin maken had, dan is het best een reële spits. Hij had scorend vermogen. Als we dan mij wel eens zorgen dat we hem tussen de eren en ook fysiek verder fit krijgen, er is wel altijd een discussie. Op een moment dat er redelijk fit weer, mocht er soms nog net voetballen. En dat zie je het op een bepaalde manier verkeerd met hem en de technische staf. Want hij vond dat er wel fit wil en de technische staf vond dat dan net. En die discussie had ertoe leid dat er ik wel eens een keer zogenaamd geblesseerd is, terwijl er misschien wel voetballen kent. Dat idee heb ik. Ja, maar is het wel een goede spits? Nou, het is bij wat we hebben is dus de beste spits op dit moment. Ja, want Het maar is net zo volle. nou ja, als je Henno Rallis verder en Lukovic. Ja. Maar dan is het Maar Nicolescu. alles die best- is bedoeld voor de toekomst. Die had in het begin 2 schitterende goals maken, maar is natuurlijk op dit moment nog niet in de basis. Kist hem nog net verwachten, is hij nog niet goed genoeg. Nee, maar herinneren er wel wat talenten om in de KKD? Jawel. Neem eens wat namen. Nee, dat Nee? Dat ken je net. Want voordat je het... Dit is een sportcast natuurlijk landelijk bekend, dat snap je. dat is duidelijk. Dat is duidelijk. Voor wie het komt begreep ik net, maar het kind zat er verder. Maar van de man die de nieuwe spits ophellen, dat is Johan Hansma. Want die begint per 1 maart. Ja. Wat vind je van zijn oorstelling? Nou, Johan had het bij u als voetballer fantastisch gedaan. Want hij was een supervoetballer. Toen had er een tijdje op commercie zitten. En daar weer de hele Noordoostpolder had er bijna ophellen om klant te worden van onze ondernemerssociëteit. Dus die had er een heleboel samen met Hans Schipper. De bakker had er dat regelen weer heel goed. En toen zei hij, ik wil wel in de technische staf, ik wil wel bij de scouting betrekken. En hij is enorm serieus daar altijd mee bezig. Hij neemt royaal de tijd en hij kent zeker dat het net altijd slaagt. Dat toont er dit hier ik weer. Want Almere staat onderaan. Dus En ze praten al eer Frans daar. nou ja, maar als ik dan iets is aan mij, ik ben van Hansma gewend om een iets beter team bij me kwam te krijgen. Zit ik wel een hoog Heerenveen gehaald in, met Tahiri, Haaien, Akuyobi. Arkoyobi, die trouwens heel goed doet. Ja. Maar goed, we weten natuurlijk al hier van... het is wat brouilleerd tussen jou en Johan Hansma. Doet hij Nee, Johan bij het Hansman, MTK. ik had een aanvaring gewoon in die tijd van bij Veenstra. Ja, En Robert toen Veenstra. toen weer het even met Veenstra eerst. En daar weet ik het net meer. En dat had ik hem zijn. Daar hadden we later weer op praten en dat leeft niet meer. Jouw kind weer als de blommen, maar Johan Hansma. Ja, ik had geen enkel probleem met Johan. Goed zo. Nou, dat is altijd fijn dat dat helemaal uitpraat is. Jou wien natuurlijk jarenlang verantwoordelijk voor de scouting. Wat is de laatste speler eigenlijk? Weet je waar Belutsen wien? Ik denk dat het, hoe heet er, van Stabak. El Yanoussi? Nee, de Stabak, Martin Torsby. Torsby. Die vind ik jammer. Toen weer de heid van Bradley, die weer nog bij Stabak trainer. Letter de bondscoach van Amerika. Ja, en die hebben of in die buurtijd hebben we hem ophalen, iets, misschien wel wat letter. En dat liet het zien in Helene. Ja. En dat weet jonkje van 16 jaar. Bradley hadden we daar ook bij in die tijd. Nou, en Torsby had ze bij ons niet helemaal goed beroekt. Hij is nou 25 miljoen waard, maar jammer dat hij net helemaal slagen is. Maar daar had ik me heel druk om maken om die te halen. Ja. Nou goed, dat was dus de laatste. En niet correct zei Sanje Tjenroelof van dat je misschien wel een beetje je vraagteken zetten bij de huidige. Jawel, maar scouting. ik ga me ook wel druk maken om Veerman naar Heerenveen te krijgen. Dus maar dan ben ik net meer bij de scouting betrokken. Maar meer op achtergrond. Dan hang ik aan de telefoon de hele dag.
Dan rent er een rond bij Volendam. En die is zo verschrikkelijk goed voetballen. Die is beter als Klaassen en Gravenberg. En ik zei, die mag hem helpen. En toen haalden ze hem op een gegeven moment op de laatste dag nog op. En Joey Veerman, ik vind nog steeds, ik ben helemaal mensen die had altijd door dat hij eens een keer een verkeerde bal jouwt. Maar er zijn er maar weinig die zoveel goede ballen per wedstrijd jouwen als Veerman. In Nederland kan ik hem net bedenken. Op afstand een bal speel je. We hadden dan altijd door Barcelona, Frenkie de Jong. En er is nog Friese roots in, Frenkie. Hè? Maar Frenkie de Jong, hier bijna bij Heerenveen voetballen trouwens. Maar Frenkie de Jong. Ja, of we gingen een mooi overtal gewoon. Frenkie de Jong, echt haast bij Heerenveen. Ja, die weer de Jannes, zijn Paken weer erbij en zijn Heid weer erbij. En toen zit met te praten. Waarom is dat net ook in dan? Nou, er kwam op laatste Jannes kwam Ajax ertussen. En toen koos ze voor Ajax. Onbegrijpelijk. Ja, dat je dat met van elkaar kregen. Hè. Wat een probleem dus is. Ja. Dan hebben we Arjen Robben en Frenkie de Jong. Nou, dan zijn we kampioen geweest. Misperen, maar. Robben is nooit echt in vragen geweest. Wat we probeert, maar geen wees voor. Oké, goed. Nou ja, ik ben heel erg benijd. Maar toch even een speeltje. Is leuk, toch? Even een speeltje. Ik ben benijd van waar Jo Fine dat het meeste verstoon van voetbal had. Dus ik neem hield die twee namen. Ja. En dan moet Jo zeggen welke van die twee het meest verstoon had van voetbal. Ja? Ik zit er naar uit te zien naar die ene. Ja. Die ik zelf invullen. Ja? Zal ik hem beginnen? Nee. Roelof de Vries Nou. Ja. of Kees Rozemond? Roelof de Vries. Hey. Oh, nou Roelof de Vries of Timo Klompen? Klompen. Klompen. Timo Klompen of Johan Hansma? Klompen. Klompen of Sander van der Heijden? Sander. Sander van der Heijden of Robin van Persie? Sander. Sander van der Heijden of Guus Hiddink? Guus Hiddink. Guus Hiddink of Louis van Gaal? Guus Hiddink. Guus Hiddink of Johan Cruijff? Guus Hiddink. Guus Hiddink of Foppe de Haan? Gelijkspel. Nee, dat ken het. Nee, Je maakt een keuzematje. Dat is het speeltje. Foppe de Haan. Foppe de Haan. Foppe de Haan of Riemen van der Velde? Riemer. Oh jongens, heerlijk. Goed zo jongens. We moeten even weer waarom naar de situatie zat die nou is. Oh nee, ik wil even naar die Geert. Ja, natuurlijk, jong. Want we hebben het natuurlijk. We hebben verleden week al praat. Dat we er elke week op waarom komen zoeken. Die naar je functie. Want Cambuur wil die op een of andere wijze beloeken bij de club. Hebben wij het idee, maar we weten net in wat voor functie. Nee. Nou, toen verscheen vorige week de vacature commercieel directeur Cambuur. Ja. Dat zeggen wij. Dat is, jongens, ik zal het je snel dat is drie zitten vol. Zij ziek je een combinatie van de paus, de koning en ons lieve heer zelf. Nou, toen toch de stoot, dan kom ik voor een opmerking. Ik denk, dat word ik niet. wij zeggen, Ander en ik zeggen in de groep, zeggen we sturen het ongeveer tegelijk. Jezus, dat ben ik. Het is een enorme functie, Wern. Maar ik heb er toch even over gebeld met de man die het er verstand van had. En dat is Pieter Kooi. En Pieter Kooi zei, ik zei, Pieter, bestit zo'n man, die ziekje. Bestit dat. Het is een headhuntersbureau die dat voor Cambuur doet. En Pieter Kooi zei tegen mij, ik ben ervan overtuigd dat aan het einde van het tweede kwartaal die man bij Cambuur zit. Nieuw commercieel directeur. Dat betekent dat als de Graaf dingen aanzitten had, zat Pieter het zo mooi uit loslitten had. En dus is dit weer een stap in de richting van een gedegen organisatie. Oké. Maar ik zal het net al je voorlezen, want dan ben je te laat. Maar graag net. Nee. Alsjeblieft, jongen. Maar dit dus, alles wat erin staat, dat gaat dus eigenlijk hoe die. Nou, dat gaat dus over alles behalve mij. Dus net. Oké. Ik zal. Maar wat is nou die rol? Ja, precies. Cambuur Nou ja, dat is, dan is het correct als wat je in gesprek binnen mij naar je trainers voor Cambuur. Dat gesprek moet nog plak vinden. Dus ik kan daar nog niks voor zeggen, jongens. Maar er komt wel een rol bij Cambuur van die. En is er dan nog ruimte voor die om je wat te doen? Nee, ik stop als verslagjouwer bij Cambuur. Dit is mijn laatste ritje waar ik in zit. Okay. Ik ga in 1 mei op vakantie en dan is het gebeurd. En dan neemt mijn goede collega Willem Vermeld voor het woord. Die ben we aan het kleerstromen ervoor. Dan heb ik alle vrede mee dat gebeurt. En
of ik hier nog gewoon zitten, maar ja, dat is wel te combineren, denk ik. Maar als ik in Cambuur ben, dan zal ik hier gewoon net meer komen. Nee hoor, bij matches dan komt je gewoon op Maar wat tafel. voor rol is dat nou, Craig, dan keer? Dan willen wij toch iets meer loslitten. Uitermate bescheiden rol en dat mag het ziekje in de serviceverlening aan het publiek. En het is niet de stadionspeaker. Net een speaker. Nee. En geen blinde tribune commentator. Nee, daar help ik bij. Maar dat vind ik leuk om Ja, de jongens dat is mee al te daar help verteld, ik bij. Dat is Wat moet dan wijzen? Oké, nou ja, geen idee. Wat die eigen rol die sto hier altijd heeft, dat is natuurlijk de prijsvraag. Maar natuurlijk. Natuurlijk. En de vraag is eigenlijk, waar vinden de meeste kentuurs nou eigenlijk dat de nieuwe trainer van Heerenveen worden moet? Dat is de vraag. Alles is goed. Dan is alles goed. Dat vind ik wel mooi. Nou, vrienden en vriendinnen van de Sportcast, ik zou absoluut massaal reageren op die vraag. Waar is in Jemegen de meest ideale trainer van Sportclub Heerenveen? Want er zijn 2 kaarten te verzinnen voor. Let op. Sportclub Heerenveen zijn AZ. Je weet het nog wel. Die in Alkmaar en Jochen in eindigen voor AZ. Ja, dat maar nog... lul mij, op het top der puinhopen bloeien de rozen van succes. Dus je zult mooi mooi zien. Sport@omroepfriesland.nl. En waar weet zit hij op de tribune bij Heerenveen AZ. Op de top der puinhopen. Bloeiende rozen van succes. Bloeiende rozen van succes. Dan leren we wat, Jerry. Mooi, hè? Je bent nooit te hard om wat te leren, hè? Nee, toch? Nee. Maar Riemer, de situatie zoals die nou is bij Heerenveen. We zijn niet, kijk, crisis. Ja, is het wel crisis, is het geen crisis? Maar moeten de supporters eigenlijk een beetje zwaar gemaakt? Ja, dat bepalen de supporters zelf wel, hè. Jo, ben supporter. Ja, nou, natuurlijk, ik praat met supporters en die denken er in grote lijnen krijgelijke oren mij. We waren nadia wel een beetje enthousiast over Van Persie. We ben ik wel eens wat teleurgesteld over Van Persie. We hadden nou een probleem met elkaar. Maar tijd komt eruit. Hoe zei je dat, Geert? Hoe weer met die rozen? Ja, op het top der puinhopen bloeiende rozen van succes. Nou, en leel mij, want die van Bronkhorst, dat het een soortzelfde type. Die heeft echt een soort gunfactor. Het is een prettig mens. Ja, nee, maar let op. Nee? Jongen, 11 wedstrijden. Even in Friesland. Een feestje. Stijn Bij Schaars u. vol leuker, beter idee. Hij is schaars. Ja. Nee, maar oké. Ketiel Knudsen. Ketiel Knudsen. Ketiel Knudsen. Die had ooit op een listje staan bij Ajax. Juist. Van Boorde Glimt. Bode. Ja. Oh, die. Nee, maar ik kwam mij Stijn Schaars en de wet mij hier voor alles verweten. Dus ik kom nog even maar een comeback. Zie je Het is een wel boemerang dit. goed Nee, daar heb ik even te weinig zicht op die. verstand van. Dat is een ander woord. Pas op. Nee, want we weten nou dat de man die het meest verstand van voetbal heeft, die zit hier gewoon aan tafel. Ja, hè? dat Kijk, een is- speeltje hebben we net voor niks dienen. Jaap Stam mooi bij Katty. Jaap Stam. Is Jaap Stam? Is dat Die zoek ik even niet voor 11 wedstrijden pakken. Nee, misschien voor lange termijn dan. Mooi bij Katty in Heerenveen, man. Maar McCarthy is een fantastische jonkie. Die had ongelooflijk hoe die zich ontwikkeld. ja, dat is een mooi mansje. Rechtsboeten uit Greenswijk, die bij ons. Hij wil weer een back. Hij bij jeugd. En die is zonder Fopper de Haan, dat trok gewoon naar Roosbeck daar. Ja, Ja, Jan Sieriksma, hebben we nog net neemt. ja, zie je. ja, maar dat vind ik een mooie naam. Ja, dank En je. ik vind dat hij fantastisch presteert. Maar dat is eigenlijk hetzelfde. Die zit nou bij een club die het nog net samenvoort. Nee, en hetzelfde hield ik voor Sipke Hulshof. Ja, Ja, dat tuurlijk. is onhaalbaar. Maar Steven niet hebben die direct beschikbaar is, geen club had en toch in die cultuur van Heerenveen daar een positieve bijdrage aan leveren. Ik hoor het toch, ja, Stijn Schaars, die zou dat misschien kennen, maar ik Ja, hij zou natuurlijk een vraagteken te stappen. Ja, maar ik doe Maar ik voel hem altijd- voor deze losse overwedstrijden, je moet ervoor zorgen dat je gewoon op korte je moet gewoon termijn even een goede sfeer je moet succes. goede sfeer Ja, krijgen. maar Stijn had in alle respect dan nog net een elftal trainen. Nee, Nee, dat is nee. niks aan. Dat is Die ja, is in weet ik. voetbal Het is gewoon even een out-of-the-box idee. En je denk ik, nog. hè? Hij is nog maar krijg stoppen. Eigenlijk Ja, niet, wel, ja. maar we hoeven de tijd dan even vol te praten met ons. Hè. Mooi. Bij het Goed Lodewijk. zo. Mooi, dat hebben we dan ook weer gezet. Nog even kwart hoe Cambuur, want Ja. collega Andor die is nu richting Amsterdam voor de Zeker. wedstrijd van Cambuur tegen Jong Ajax. Ja. Afolabi is nog een twijfelgeval, Ja. maar ja, dat is geen nice. Topscorer Remco Balk had hier contract verlengd. Ja, Hoe dat- zei je dus? Ja. Maar als doel om hem van Simmer te Nou verkeken. ja, als je Remco Balgi hebt er 10 in insketten, het 10 in insketten, en als je dat door dan val je wel op. Dus deze verlenging weer net zo ingewikkeld, want het weer een optie van Cambuur, dus ze konden hem samen verlengen. Ja, en er komt belangstelling. Nou, en dan komt Verkeerpie. Nou, prima.
Zo is het. Maar ik vind een alleraardig jonkje en een leuke voetbal. Ik mag graag naar hem zien. Dus Topscorer van Cambuur. Ja, Tjembe. Ik kan al mij zien opa voetballen. Ja, Oh, echt hier? In Zuidhorn. Zuidhorn, ja. Hilbrand Balk. Hilbrand. Spijkerhard. Onvoorstelbaar. Ik ga dan nooit zo'n hudde voetballer mij maken. Weer de zoon van de kroegbaas vlak bij de spoorweg. Wij zitten vaak in het café bij hun. Hilbrand, die kom ik nog wel eens zien hier of daar. Dus de paken. Wat leuk, man. Ja, Ja, hele, maar Je denkt een soort hele gele kaarten? goed. Nee, die bestanden toen nog niet. Nee, maar dat is wel single leuk geweest, heb ik wel eens gehad. Nee, maar hij weer snoeihard, maar niet gemeen. Oh, maar wie het een centrale verdediger? Wat wie het? Rechtsback. Rechtsback, oké. Ja, een monstertje. Oké, jongens, we zijn er nog daar. We staan gewoon weer naar het einde van deze podcast. We hebben nog een paar overdenkingen. Overdenkingen, daar maak je dus een keuzemaatje en we komen er net op waarom. En de eerste die is van Geert. Een tussenpauze of voor de lange termijn? Tussenpauze. Riemer, play-offs Europees voetbal of play-offs in degradatie? Ja, dat is een de vraag is wat het wordt. Of wat ik het liefste wil. Jo, maar het interpreteren zou je het zelf dan willen. vul ik hem in wat ik het liefste wil. Nou, dan wil het... Ja. Play-offs Europees voetbal. Europees voetbal. Precies, maar wat denk je dat er gebeurt? Oké, dan zeg ik het. Wat denk je dat er gebeurt? Play-offs Europees voetbal of play-offs Ja, degradatie? maar hier had Roelof zich mij bemoeid. Daar hoef ik geen antwoord op te gaan. Nee, daar pas ik voor. Ja, jongens, dit is best lastig om dit voor te zitten, hè, deze podcast. En dan de les is voor Roelof. Een laminaatlegger of een all-time topscorer van Oranje? Jeetje, een laminaatlegger. De laminaatlegger, Ja, natuurlijk. Nou, we binnen er hinnen van de velden. Oh my god. Vond je het leuk? Ja, ik had de farmist, hè. Dus, Nee, we beginnen net. Gaan we vorige keer al een jaloer op raden. Oh, je mag je in je zin daarom wijden. Nee. Wat vind je van de VAR? Nou, ik ben altijd een beetje jaloers op Cambuur. Dat die in de eerste divisie voetballen. Omdat daar geen VAR is. Daar wordt het voetbal volle mooier van. Het spontane juichen is er weer. Nou, maar altijd wacht je of die VAR er ik wat van vindt. Ik vind die Hier VAR zin. helemaal niks. En het is ook allemaal heel toevallig wat ze doen. Het is allemaal... ze doen maar wat, vind ik. Riemer, het zullen on uw leeftijd lezen, maar ik ben het roerend maar die in. Dank Zullen we u nog wel. even lezen, maar ik ben het totaal net maar eens. Roelof, de laatste vraag is voor jou. Want komende snij, dan zit dus onze Henkie Brugge zit dan op de bank. Heeft u laminaten nodig? Bel Henkie. Maar waar we het nou zien, waar zit er dan? Is het maar voor één wedstrijd, denk je zo, Henk Brugge? Dat hangt ervan af hoe snel ze die tussenpauze of... Als we nou Jan nog een tussenpauze hadden, dan kan die man toch maar beginnen. Ja, ik kan morgen beginnen. Ja, jongen. toch? Dat zou ik nog kennen, ja. Ja, Mooi. ik denk net dat wat zei Joert van de eerste zitten, Hansma en Daan om... Ja, maar het gaat nog wel Kom, eventjes. mooi. Nou ja, we moeten ik net lang meer. Maar het gaat even om slagvaardig wezen. Nou, Riemer, toch in dit soort situaties. Dan moet je slagvaardig en hard toeslaan, of niet dan? Ja, Boem. maar wel in het belang van de punten. Natuurlijk. Zo Ze is moeten het. dus bij Den Haag beginnen. Ja, ga je het noemen van Ten Hag? Ja. Ja? Ja. Dus Ferry, als je dit zo hoort, bel Riemer en vraag om het nummer van Ten Hag. Of zo Ferry het noemen van Ten Hag ik ha. Ik denk het wel. Dat lijkt het meer logisch. Wil je weten meer? Nee, dat weet ik niet. Maar het lijkt me toch dat zo leiding juist aan een voetbalorganisatie. Dan kan je toch een aantal telefoonnummers Of zien. ga je ook al even bellen, maar Ferry zegt Ferry. Maar even goed luisteren. Ferry, even goed luisteren. Even bellen met Den Haag. Ga je dat even zijn? Nee, ik ga net met die boodschap mij bellen. Ik ben heel benieuwd, jongens, hoe 14 dagen Ja, man. of Leuk. Erik ten Hag dan op de bank zit. Ja. Mike, dankzij. Ik vond het bijzonder leuk dat jou hier te gast was. Ik vond het wel gezellig bij hem. Ja, toch? Ik voel er niks van net Het van. hoofdstuk Heerenveen weer wat groot belicht, vond ik, Joert. Ja, Ik maar geef daar heb je alle reden voor. Ja, Toch? dat is weer. En na je weekend dan ben je er weer. En dan zit je hier Sandor van der Heijden. En we weten ook, Sander van der Heijden, die had ook een heel soort verstand van voetbal. Maar wel minder als Guus Hiddink. Ja. Precies. Na je weekend, na je podcast met Sander van der Heijden. Ontaan, dag.